Oké, je kreeg dus weer een bizar mooie villa doorgestuurd. Want voor iets minder dan 3,5 miljoen euro kun je eigenaar worden van deze villa. Die staat op een perceel van 14 voetbalvelden groot. En zoals de makelaar zegt, er zijn in Brabant weinig mooiere plekken te vinden. Dit is landgoed Villa Elsa in Vught. Meerdere bijgebouwen, een verwarmd buitenzwembad en zelfs je eigen fort. Dus blijf kijken, want dit zie je zelden op Funda. Je komt via de oprijlaan aan bij de poort en daarachter staat Villa Elsa. Gebouwd tussen 1883 en 1917. Met een woonoppervlakte van 682 vierkante meter en een perceeloppervlakte van 103.000 vierkante meter. Wat dus net zo groot is als 14 voetbalvelden. Op het terrein vind je meerdere bijgebouwen en uiteraard het verwarmde buitenzwembad. De villa ligt midden in het bos en is daarom omringd door prachtig natuur. En wat ik zelf heel vet vind is dat je een gracht hebt om de villa heen. Als we naar binnen gaan zie je dat deze villa wel toe is aan vernieuwing. Maar daardoor zit de villa nog steeds vol met klassieke charme en originele details. Als je op zoek bent naar rust, ruimte en privacy, dan is dit landgoed iets voor jou. Dit is Villa Elsa te koop voor iets minder dan 3,5 miljoen euro. Zou jij willen wonen?